Het is de tweede keer dat ik deze dag meemaak. En we hebben het afgelopen jaar heel veel moeite gedaan en inspanning gegeven aan iedereen van de hele brandweer. Om de brandweer weer zeg maar, goed operationeel te krijgen. Mensen oefenen, trainen, materialen. We hebben de huishouding op orde gebracht. Dus we hebben een mooi resultaat bereikt. En ik hoop dat dat in de toekomst verder gaat. Hè. Dat is wel belangrijk, want brandweer is belangrijk voor de samenleving van Aruba. Als mensen in nood zitten, dan willen ze graag zo'n rode auto voor de deur die hen dan komt helpen. Belangrijk. Deze dag is goed om stil te staan bij het vak. Bij de risico's van het vak. Maar ook bij de mooie kanten van het vak. Dat je mensen kunt helpen. En mensen uit nood kunt helpen. Want dat is natuurlijk eigenlijk waar het om gaat. En daarmee hoop ik dat je... Dit moet je gewoon elk jaar doen. Want de brandweerman is één. Maar het thuisfront, en ik zie heel veel echtgenoten en oud-brandweermensen. Het gaat verder dan alleen vandaag de dag. Het gaat ook om thuis en om later. Dus het is heel belangrijk om dat te vieren met deze dag van Sint-Florian. Een woord van waarschuwing hoort daarbij. Als je eenmaal met het brandweervirus bent besmet, dan blijf je bij de brandweer. Dat zie je bij veel mensen hier. Oudgedienden zijn er ook. Als je eenmaal bij de brandweer gezeten hebt, eens een brandweerman, altijd een brandweerman. En de brandweer van Aruba heeft dringend mensen nodig. We hopen eind dit jaar, anders begin volgend jaar, te gaan werven. Het is een mooi vak. Het is een vak waar je moet werken. Je moet een beetje sterk zijn daarvoor. Toch wel iets van kracht hebben. Maar het is een heel mooi vak. En we gaan werven. Dus van harte welkom, want we kunnen nog heel veel mensen gebruiken in de toekomst. Hoy 9 de oktober. Een dia especial com nosso paraqueto para agradecer Cuerpo de Bombero, tour ex-bomberonan na Aruba e no mundo inteiro. Passo hoje é dia de bombero. E nós vamos junto hoje para celebrar o dia tão especial aqui para nós. Então um dia que o hobby viaja, nós estamos para quieto e para reconocer o trabalho importante que o Brandweer tem de nossa comunidade. Se aqui te ganham que tem que na vida de peligro para por escapar ou ajuda outro ende. Então pensei nós para que tu 9 de outubro e agradecer todos os bombeiros no mundo, muito especialmente na Aruba, para o trabalho bonito, nobre que nós Haas, todo dia de novo. Assim nós combinar e mainta aqui com diploma uitreiking de 2 grupos. Manschap A, que passa uma trajetória de 1 ano largo para por bira bombeiro. Que menta gainan, que bini de pafo, trabajando de outro sector e bem na solicitar para bira bombeiro. Nanta 12 e na passa o curso of opleiding aqui com êxito. Kita yaman para bem também para nanti ano acaba trabalhando de guarda e nanta fazendo bom trabalho. Nanta apoio para nosso corpo. Seguro que sim. Nós mestre demais. Que mendi abo jovem. E foram stand-by. Passou também tem vacature que também abre muito pronto. Também nós temos um de bevelvoerder. Que está 9 de nanco passa aqui com êxito. Dirigir para Holanda eigenlijk.